1, 2, 3. Ja, lieflu, hier zijn we weer. Ik sta voor de tweede keer op het balkon van Sittard. En je hoort al mechanische geluiden op de achtergrond hier. Want hier is het geweest, hè. Het is helaas afgelopen, maar hier heeft het zich afgespeeld. En aan die kant ook mechanische geluiden. Want wie kent ze zien dat er een evenement in Sittard is? Tjus. De vanen wapperen. En er hinkt er nu nog maar één. En ook die moet afgehaald worden. En dit zijn die twee die dat doen. Het is inmiddels gesneden koeken. Wordt het langzaam? Wordt het langzaam, ja. Tij, wanneer... Oh. Zal ik maar op de grond. Let op, nu komt het... Oh, je wordt er nog gebeld. Helaas. Alles doorheen. En nu is het officieel echt gedaan. Moeten we ze nog opvouwen? Ja, ik wil ook nog. Oh nog? Ja. En gewassen. En gewassen. En natuurlijk gesneden. En die puil moet er nog met terug naar beneden. Nee. Die zat vandaag op in het husje. Oké, gelukkig. Nou, leef nu. We zijn als volgend jaar met de Oktoberfeest weer. Vanaf de 12e oktober heb ik gezien op internet alweer. Wil ik nog één keer zien. Wacht, ik zal even uit het beeld gaan. Over 5 weken zijn we terug. Over 4 weken terug, hè? Voor 11e van de 11e. Beetje sluipreclame tussendoor. Ik zal nog eens even kijken of ik een beetje kan inzoomen. Misschien kan we chef langs voorbij zijn lopen. Nee, dat dacht ik al. Er wordt in ieder geval heel gewerkt. En ja, hierboven. Vanaf hierboven is alles te zien. Dus nou, dan zien we ons weer voor 4 weken tijd. Ja, hè? Ongeveer, ja. Ongeveer. Nou, 11 van de 11e wordt hier weer de nuitbaan gestoken. kijk. En na de vaste loop is het de roza, hè? Ja. En dan vullen ze het 2 oktober. En dan En dan nog twee processen zijn. nog 2 processies. Dus leef nu, voor ons. Hoi!